We zijn hier in een bosrijk gebied aan de noordkant van Texel. We zijn hier om monsters te nemen van de bijenvolken. En dat zijn dan de Texelse bijenvolken. En die zijn eigenlijk nog zuiver zwarte bij, oftewel de Apis mellifera mellifera. We zijn net bij verschillende bijenkasten geweest van de zwarte bij. En daarin zoeken we naar darrenbroed. De darren zijn eigenlijk de directe afstammelingen van de koningin. Dus het zijn onbevruchte eitjes eigenlijk. Precies het DNA van de koningin, dat zit ook in de darrenbroed. Ja, met dit darrenbroed dat we van zoveel mogelijk verschillende volken die op Texel aanwezig zijn afnemen, willen we kijken wat de genetische diversiteit is. Dus daarmee kunnen we kijken hoe verwant de volken aan elkaar zijn. Dus we willen eerst kijken wat is de genetische diversiteit in de huidige volken. Lijken die volken heel erg op elkaar of zijn ze eigenlijk best wel divers als je naar het DNA kijkt? En op basis van die analyse gaan we een keuze maken over welke volken we samplen voor sperma. En dat sperma slaan we dan hierop in de genenbank. Wij vinden het met z'n allen heel erg belangrijk dat het genetisch materiaal wat wij hebben van landbouwhuisdieren bewaard blijft. En dat is dus niet alleen hier binnen Wageningen Universiteit, maar ook de Nederlandse overheid. En internationaal gezien hebben we daar ook afspraken over gemaakt in het kader van het behoud van biodiversiteit. En binnen die afspraken ligt er een rol voor het Centrum voor Genetische Bronnen om het genetisch materiaal, wat vaak sperma is, maar ook bijvoorbeeld eicellen of embryo's, op te slaan in deze vaten, zodat het later weer gebruikt kan worden om vrouwelijke dieren te insemineren met het materiaal wat we hier hebben. Van de gemeente uit, die wil gewoon heel graag dat dit een broedplaats wordt, als het ware, voor de zwarte bij. Het is eigenlijk begonnen al in de jaren 80, halverwege de jaren 80. Met het instellen van een algemene politieverordening dat er geen bijen van het vasteland naar Texel mogen komen. Er mogen wel bijenvolken van Texel af, maar als dat gebeurt mogen ze niet terugkomen. En er wordt ook wel gehandhaafd, nu. Dat is natuurlijk heel belangrijk. Voor het behoud van de zwarte bij in Nederland is het heel erg belangrijk dat allerlei instituten, organisaties samenwerken. Iedereen heeft een expertise op een klein onderdeel. Wij kunnen dit bijdragen aan het project, maar gezamenlijk moeten we ervoor zorgen dat de zwarte bij behouden blijft in Nederland. En zo zie je in dit onderzoek ook dat wij hebben een belang, de gemeente Texel heeft een belang, de rasorganisatie heeft een belang en dat komt heel erg mooi samen in dit project.